Beste vennoot, op 4 juni 2021 stellen wij aan de algemene vergadering voor om de statuten van CERA te wijzigen. Wij willen in de eerste plaats onze statuten in overeenstemming brengen met de bepalingen van het nieuwe wetboek van vennootschappen en verenigingen. We maken van de gelegenheid ook gebruik om aan onze statuten enkele aanpassingen, verduidelijkingen en toevoegingen te doen en waar nodig ze aan de noden van deze tijd aan te passen. Een belangrijk deel van de wijzigingen zijn dan ook louter textueel. De echte inhoudelijke aanpassingen zijn eerder beperkt. In deze video kom je hierover meer te weten. In agenda punt 8 vind je de verschillende onderdelen van de voorgestelde statutenwijziging. Agenda punt 9 maakt geen deel uit van de statutenwijziging, maar ligt ook ter beslissing voor aan de buitengewone algemene vergadering. Omdat CERA sinds de invoering van het wetboek van vennootschappen en verenigingen geen wettelijke reserve meer moet aanleggen, zal worden voorgesteld om de vroegere wettelijke reserve beschikbaar te maken en toe te voegen aan de beschikbare reserves. Maar laat ons terugkeren naar ons verhaal over de wijziging van de statuten. In 2019 werd het nieuwe wetboek van vennootschappen en verenigingen ingevoerd. Sinds 1 januari 2020 is dat wetboek van toepassing op alle bestaande vennootschappen en dus ook op CERA. Normaal gezien gingen we de statutenwijziging in juni vorig jaar ter goedkeuring voorleggen, maar wegens de coronamaatregelen was een fysieke vergadering toen niet mogelijk en werd beslist om de statutenwijziging uit te stellen. Gezien verder uitstel niet wenselijk is, zullen we de voorgestelde statutenwijziging dus voorleggen aan de buitengewone algemene vergadering van 4 juni 2021. Laat ons samen even kijken naar de belangrijkste wijzigingen. Volgens de nieuwe regels moeten de statuten voortaan uitdrukkelijk de coöperatieve finaliteit en waarde van de vennootschap vermelden. Dit kadert in de beslissing van de wetgever om de coöperatieve rechtsvorm voor te behouden aan vennootschappen die zich laten leiden door het coöperatieve gedachtegoed en die werken volgens de coöperatieve principes. De coöperatieve finaliteit en waarde van CERA zijn daarom beschreven in het nieuwe artikel 4 van de statuten. Verder heeft een coöperatieve vennootschap sinds de invoering van het wetboek van vennootschappen en verenigingen geen maatschappelijk kapitaal meer. Voortaan spreken we over inbreng in plaats van kapitaal. Om eventuele schuldeisers te beschermen, zijn coöperatieve vennootschappen voortaan ook wettelijk verplicht om een dubbele test uit te voeren vooraleer kan overgegaan worden tot een uitkering aan de vennoten. Meer bepaald een netto-actief-test en een liquiditeitstest. De netto-actief-test moet ervoor zorgen dat de solvabiliteit van de vennootschap niet in het gedrang komt. De liquiditeitstest moet aantonen dat de vennootschap na de geplande uitkering aan de vennoten voldoende financiële middelen overhoudt om haar opeisbare schulden te kunnen voldoen over een periode van minstens 12 maanden. Hiervoor stellen we voor om in de statuten van CERA een verwijzing op te nemen naar deze wettelijke voorwaarden voor de toelaatbaarheid van uitkeringen. Om onze statuten in overeenstemming te brengen met het wetboek zijn er ook heel wat terminologische aanpassingen nodig. Zo heeft de vennootschap sinds 1 januari 2020 de rechtsvorm van een coöperatieve vennootschap in plaats van een coöperatieve vennootschap met beperkte aansprakelijkheid. En wordt kapitaal vervangen door inbreng, vast gedeelte van het kapitaal door statutair onbeschikbare inbreng, nominale waarde door werkelijk gestorte inbreng, statutaire zaakvoerder door statutaire bestuurder, maatschappelijk doel door voorwerp, en voor de Nationale Raad voor de Coöperatie erkende coöperatieve vennootschap door erkende coöperatieve vennootschap. Al jarenlang informeert, inspireert en adviseert CERA mensen, organisaties en beleid over coöperatief ondernemen. CERA begeleidt daarbij zowel initiatieven als gevestigde coöperaties. Daarnaast biedt CERA ook een uitgebreid vormingsaanbod aan en verkent zij vanuit actuele maatschappelijke uitdagingen nieuwe toepassingsmogelijkheden voor coöperatief ondernemen. Omdat die advies- en opleidingsactiviteiten van CERA een essentieel onderdeel vormen van haar activiteiten, wordt voorgesteld om deze mee op te nemen in het voorwerp van de vennootschap, voorheen het maatschappelijk doel genoemd. Gezien haar groot aantal vennoten wordt CERA nagenoeg dagelijks geconfronteerd met overlijdens van vennoten.
Het overlijden van een vennoot heeft een uittreding van rechtswege tot gevolg. Wanneer Sera in kennis wordt gesteld van het overlijden van een vennoot, dan wordt het scheidingsaandeel overgeschreven op een rekening op naam van de overleden vennoot bij KBC Bank, KBC Brussels of CBC Bank. In het geval dat de betrokkenen houder was van D-aandelen, zal het scheidingsaandeel deels op een zichtrekening overgeschreven worden en deels op een effectenrekening. Wij stellen dan ook voor om deze werkwijze uitdrukkelijk te omschrijven in de statuten. De huidige statuten van Sera voorzien in een vereiste meerderheid van 3/4 voor een wijziging van de statuten. De vereiste meerderheid bedraagt 90% voor de wijziging van een aantal zeer belangrijke statutaire bepalingen. Aan de buitengewone algemene vergadering zal worden voorgesteld om de vereiste meerderheid voor statutenwijzigingen van 3/4 op 2/3 te brengen. Daarnaast zal worden voorgesteld om de lijst van de beslissingen die enkel kunnen genomen worden met een 90% meerderheid in te korten en of tot de essentie te beperken. Sinds de uitbraak van de coronacrisis is voor ons allemaal duidelijk geworden dat het organiseren van een fysieke algemene vergadering met een groot aantal deelnemers in uitzonderlijke omstandigheden soms niet mogelijk is. Om meer flexibiliteit in te bouwen voor de organisatie van toekomstige algemene vergaderingen, zal op de buitengewone algemene vergadering daarom worden voorgesteld om de statutaire bestuurder te machtigen om de vennoten in uitzonderlijke omstandigheden toe te laten om voorafgaand schriftelijk te stemmen. Tot slot willen we van de gelegenheid gebruik maken om de statuten waar nodig te moderniseren, onder meer door digitale communicatiemiddelen te vermelden en verouderd taalgebruik aan te passen. De invoeging van een nieuw artikel 38 onder de titel Evolutieve werking moet ervoor zorgen dat de statuten niet telkens aangepast moeten worden wanneer een wetsbepaling die in de statuten vermeld wordt door een latere wet gewijzigd, vervangen of uitgevoerd wordt. Zo, hiermee hebben we de voornaamste aanpassingen besproken. Voor de volledigheid geven we u nog mee dat de statutaire bestuurder wettelijk verplicht is om het voorstel tot wijziging van het voorwerp toe te lichten in een bijzonder verslag. Een wijziging van het voorwerp van de vennootschap klinkt misschien ingrijpend, maar in feite gaat het om eerder eenvoudige aanpassingen aan het voorwerp van de vennootschap. Het gaat met name over de opname van de advies- en opleidingsactiviteiten van Sera in het voorwerp en enkele louter textuele aanpassingen. Wil je alles nog even rustig nalezen? Dan kan je de volledige tekst van de aangepaste ontwerpstatuten nalezen op onze website www.sera.coop.